In Leeuwarden is donderdagavond het startschot gegeven voor het winterfeest. 10 dagen lang zal de binnenstad van de hoofdstad in het teken staan van kerstsfeer en ijspret. Gepland staan workshops kerstballen schilderen, après-ski parties en optredens van Leeuwarden kerstkoren. In de Weert is een tijdelijk schaatsmuseum ingericht. Middelpunt van het winterfeest is de kunstijsbaan op het Hofplein. Na een show van de kunstschaatsers van de Leeuwarden schaatsvereniging Trias werd de baan vrijgegeven aan het publiek. Ook heeft een groep ijskunstenaars tijdens de openingsavond een aantal ijssculpturen voltooid.